Welcome, this is the energy vibration Lezing for the sun, moon and rising Steenbok mensen. Het is de maand of juli 2017 en ik moet zeggen bedankt voor de terugkomst, bedankt voor de steun en blijven met de steunen. Juli is een maand van heel veel verandering. Verandering van allerlei soorten dingen in de sens dat we gaan even zien dat heel veel verandering van de energie en dat soort dingen, dat gaat even opkomen. Nogmaals, moeten jullie realiseren dat een verandering komt ieder jaar, iedere maand. En de laatste tijd, daar zijn heel veel veranderingen in de maatschappij, maar ook in de energy vibration van de harde, oké? Dus, de maand van juli. Het is de energie van de ster. De energie van de ster draagt de kleur van blauw. En in de maand van juli heb je de energie van de lucht. Maar je begint met de zodiac energie van water. En dan op het eind van de maand wordt het veranderd in de vuurenergie. Dus het is een maand van reiniging. Reiniging, verandering, loslaten van dingen dingen je hebt niet meer nodig, loslaten van situatie, mensen en allerlei mannen van dingen in je leven. Oké, dus dit is zeer, zeer positief. Dus als we gaan even bekijken in de maand van juli, je gaat zien best wel verandering in je leven komen. De nummer voor juli, Steenbok mensen, is nummer 8, nummer 88. Dit is zeer positief. En als we bekijken je week, je heeft de energy vibration van de pentacles, de aarde element in de eerste weken. De energy vibration in de tweede weken van de aarde element en de lucht element. Aarde en lucht, dat klopt. De nummer 2 energy is ook zeer positief in deze maand. Dus dat is nummer 8 en nummer 2. In de laatste week, je komt achter een beetje jaloezie en deceptie. Dat je het niet verwacht. Maar de goede nieuws is dat whatever gaat het met de liefde, zie je heel krachtige liefde in deze weken. En dit is zeer positief. Dus de 2 laatste week van de maand zal jullie beste week. Dus we hebben best wel vuur in de derde week. En wij hebben de groen, dat is water. Dat is envy, haat. En je vijandschappen. En loslaten in de laatste week. Oké. Dus, we gaan even verder. En we gaan even bekijken bij de eerste week, wat is de aarde element, allebei. En in de eerste week krijg je verandering, beslissing. Je moet echt even nadenken in de eerste week, omdat heel veel verandering komt op de plaats en je wil verandering ook in je leven. Dus je gaat even een plan even gaan opzetten om wat verandering verder in je leven om te gaan. En dit is zeer positief. Het is zeer positief. De volgende wat je heeft, het is isolation. Dat betekent dat je wil niet voorop met andere mensen. Je hebt tijd even nodig om jezelf even in een rij te zetten. Even dingen op een rij te zetten. En even te bekijken wat heb je nodig. En hoe ga je verder met bepaalde dingen in je leven. En dit is zeer, zeer positief. En als je dat doet, dan kom je wel jezelf tegen. En je gaat echt een beter plan om verder op te gaan in je leven. En dit is zeer positief, oké? Dus soms heb je tijd even nodig met jezelf. Of whatever manier, hoe je besloot om deze isolatie te doen. Dan ga je even zien positieve gedachten uitkomen, oké?
Die andere energie wat we hebben is de Vier van Pentacles. De Vier van Pentacles is zeer positief. Sommige mensen hebben gekozen om zichzelf te isoleren, om een plan op te zetten. Sommige mensen willen gaan verhuizen. Ik zie heel veel verhuizen. Mensen denken om heel veel verhuizing te kunnen doen. Mensen denken om carrièreverandering te gaan doen. Dus allerlei manier van dingen. Mensen denken om auto, motor te gaan kopen en dat soort dingen. Vakantie, hoe gaat ze dat doen? Dus bespaar heel veel dingen. Dus het is een tijd van je bespaar je geld en dat soort dingen. Je geeft niet veel uit omdat jullie wel wat even gaan doen. En dit kan je best wel lukken, want ik zie de energie van de ster komen op in je lezen 2 keer. En dit kan je best wel lukken. Dus in de eerste week, het is meer van verandering. Je hebt je gedachten om verandering. En zo gaat even verder, krijgen wij. Even geduld. Ze vragen je om even geduld te hebben in een bepaalde situatie, omdat we wachten op andere mensen om een bepaalde situatie in ons leven om een punt achter te zetten, dus dat alles kan vallen in the puzzle, whatever it is. Ze zien ons leven als een puzzel en we zoeken andere mensen, ander stukje om in elkaar te vallen voordat alles kunnen pas verandering kunnen doen. En dit is wat gebeurt hier voor jullie. Dus heb even geduld in deze maand, dus in deze week. Dus de tweede week is een week van geduld. We hebben deze dingen en we krijgen het zoiets als wij zijn de victim. En het is een situatie dat heeft mee te maken met mensen op de workfloor of mensen die werken voor andere mensen. Omdat deze situatie staat, dat nu zie je dadelijkheid van een situatie dat is gebeurd in je leven. Je bent niet de victim hier, maar je was victimized. Okay, so it is bij jou gebeurd wat mensen zitten liggen en dat soort dingen. En mensen hebben je grens overgeschreven en je voelt jezelf, maar je zit daar niet in. Je hebt daar opgestaan en het is best om op te staan tegen deze soort behandeling van andere mensen. Omdat als mensen je grens overschrijven, dan weet je direct en je moet daar maatregels in nemen. Oké? Als ik ga even verder, we hebben de twee van zware omgekeer. En de 2 van zware omgekeer is dat je ziet dadelijkheid naar een situatie. Een situatie wordt veel meer dadelijkheid is in deze situatie. Dus je weet precies wat is gespeeld en wat was aan de hand. Oké? Dus in de tweede week, wat voor situatie is gebeurd in de verleden. Nou heb je een beetje dadelijkheid. En deze situatie heeft mee te maken met je vorige werk of je werk waar je in zit nou. Maar het heeft mee te maken met je werk. Het heeft mee te maken met een groep mensen, een institutie, wat je was een deel van. En die hebben je gevictimized en over je grens gesteld. En nu zie je alle dadelijkheid wat is gespeeld. Oké? En deze situatie zie het als gewoon een les geleerd. Vraag voor vergeving voor de mensen. Omdat het was een beetje te ver gegaan. En sommige mensen weten niet hoe ver moet ze. En nou alles komt naar het licht naartoe. Oké? En nog een fantastische energie in de derde week heb je de energie van innerlijke kracht. En je krijgt dat innerlijke kracht. Maar wat is zo belangrijk is dat in deze week heb je de 8 2 keer. En dit is zeer positief. Maar omdat met wat is gespeeld van op je werken. Je hebt de innerlijke kracht om even je grens even aan te stellen. En omdat je hebt dit gedaan in de derde week ga je echt zien een verandering. En deze verandering is infinity abundancy. Oké, deze verandering is infinity abundancy. De volgende kaart wat je krijgt is de gele. En de gele is miracle. Dus daar is wel een miraculous oplossing
van een situatie dat is gebeurd. Door de innerlijke kracht, door om te vinden de innerlijke kracht, je hebt gevraagd voor een miraculous oplossing van de situatie. En dat heb je wel gekregen. Oké, je hebt het wel gekregen. En de volgende situatie wat je hebt gehad is de zekwaken. De zekwaken is een victory en triomphant over een zware negativiteit in je leven. En je komt daar goed uit. En je gaat gewoon weggaan uit dat narige situatie. En je gaat naar een betere plaats voor jezelf. Oké, dus dat is de week van loslaten. En als je werkt even met je Engels en gids, je gaat even zien positieve uitzicht in je leven. Oké? Dus loslaten, whatever situatie dat was, omdat je gaat even zien dat deze situatie is gewoon een les dat is geleerd. En je hebt met bepaalde mensen bepaalde karmatic situatie wat je moet afgelegd. Laatste week van juli krijg je deceptie en envy en haat in de omgekeerde Dus daar heb je achter gekomen. Doordat de je wordt gevictimized en je hebt daarachter gekomen. En hier, wat is gebeurd nou, is dat je weet en je ziet hoe de mensen hebben je gehard en hebben geen goede bedoeling voor jou. En hoe ze hebben je behandelen is door hart en deceptie. En dat is nou in de omgekeerde positie. En dan dit is... wat is hier uitgekomen is een sterk spiritual union. En deze sterk spiritual samenwerking is via u en de spiritual, de intergalactical en je karmatic family. Je karmatic family, je zielverwanden. Dus dit kan ook de connectie van jezelf en je ik. Dat je ik is gebalanceerd. De mannelijke en de vrouwelijke kant van jou is gebalanceerd. Door de moeilijkheid is dat wel sterk aangekomen. Dus ik ga even verder. We krijgen de energie van de chakra om los te laten. Loslaten. Whatever situatie dat is gebeurd op je werk of met de organisatie en de groepen mensen. Loslaten, weglopen en dag. Zeg maar dag. Ik zet je achter mij en ik ga even verder. En als je dat doet, krijg je echt goede nieuws. En deze goede nieuws gaat even de deur openmaken voor een goed samenwerking met andere mensen. Voor andere mensen krijg je de vraag stellen om even samen. Dan krijg je de vraag stellen om even samen te gaan samenwonen of te gaan trouwen. Dat soort dingen. Dus goede nieuws komt naar jullie naartoe. En het heeft mee te maken met een connectie met iemand anders. Of een connectie met je zielverwanten. Of een connectie met werkgelegenheid. Het is een maand. De laatste week is een week van contracts. Contracts met heel veel mensen. Voor werk, nieuwe werken. Nieuwe contracts, samenleven contracten, samenwerking contract, dus deze soort dingen. Dat je kan je eigen zaken gaan opzetten en mensen wil samen met je gaan werken. En dit zouden we gelegenheid, maar het heeft mee te maken met overeenkomst. Er is heel veel overeenkomst en samenwerking en te gaan trouwen en dat soort dingen. Dus wees hier jezelf eerlijk op en kies hiervoor om deze situatie wat je hebt meegemaakt achter jou om te laten. En kies hiervoor gewoon voor de positivity. Ziet de positivity van deze situatie wat is gebeurd. Ik ga het even kijken om te zien. En mensen, en de twee laatste weken. En dit is zeer goed, de twee laatste weken. Omdat de twee laatste week is de week van de vuur-energies. En die energies van de vuur support jullie in deze maand om je even een positief beeld in je leven te bekrijgen. En wat hebben wij voor de liefde? De liefde voor de liefde. Wat hebben wij in het leven van de liefde? De liefde. De liefde. Oké.
Oh, zeer positief, zeer positief. Oké, wat hebben wij hier voor de liefde? Voor de liefde voor jullie, wat zie ik hier, is dat in de eerste weken, daar is echt liefde, daar is een connectie met jezelf, met je ik, maar er is ook een connectie met anderen. En dit is een connectie van de geestelijke world. Je krijgt hulp van de intergalactican mensen, beam, wezen. En je krijgt ook een connectie van cosmic family. En sommige mensen hebben, je komt tegen een bepaalde zielverwant en deze mensen zijn gestuurd in je leven om je te helpen, oké, in de eerste week. In de tweede week is een andere week van gerust, omdat in de tweede week heb je achtergekomen wat is gebeurd en je hebt veel meer duidelijkheid, dus je neemt gewoon rust hier om even te bekijken. In de derde week, de liefde van samenwerking komt op. Dus je gaat even connecten met mensen. En deze mensen dat je gaat even connecten met, die gaat je echt helpen om bepaalde dingen uit te brengen. En je gaat even zien een positief uitzicht in je leven. Dus de liefde in deze maand is best wel een positief situatie. Voor de vierde weken is gewoon leuk, omdat in de vierde weken je wordt geconnect met mensen en de mensen dat je wordt geconnect met, het is in de sens dat in de liefde heel veel mensen komen tegen een rijke partner of samen, als jullie samen gaan werken, ga je brengen heel veel positive energy. Je financiële situatie wordt beter ook. De liefde is goed en je financiële situatie wordt beter. Dus gefaciliteerd. Oké, we gaan even verder naar de zodiac deel om te zien wat effect de sun, moon en rising. En we beginnen met die energie van de sun mensen. En die mensen die dat is geboren tussen 6 uur en 6 uur 's ochtends. En 6 uur 's middags, tot en met 6 uur 's middags, heb je mee te maken met die energy vibration van die raammensen. De energy vibration van de raammensen. Dus je krijgt heel veel situaties met die energy vibration van de raammensen. En met die energy vibration van de raammensen, deze mensen komen in om jullie te helpen. En sommige kan je best wel helpen, sommige kan je tegenwerken. De planetary aspect heb je Saturnus. Saturnus werkt in deze maand voor juli. Saturnus gaat heel veel mensen even helpen. Dus er is een situatie met die planeet van Saturnus, want dit is de planeet van career. En daar ga je even zien dat heel veel mensen gaat weg was, gaat zijn career veranderen. Oké. Wat anders speel hier is ook, wat ik heb gekregen is dat je heeft ook die energie van de Capricorns, meer Steenbok mensen komen in je leven om jou te supporten. Oké, dus whatever the reden is, komen daar meer Steenbok mensen in je leven om jullie te steunen. Het is zeer belangrijk. Dus als je eigen energy vibration kom op in de zodiac energy, dat betekent dat je krijgt meer van deze mensen dat gaat in je leven komen om een beetje steun aan jou te geven. En this is good. Als ik ga even naar de Luna deel, wat hebben wij hier mee te maken? We hebben wel de waterman. Dus heel veel van jullie gaat connecten met die energie van de waterman. En die energie van de waterman, jullie gaat even proberen even een situatie met deze mensen even echt te verwerken. Is zoiets als jullie komen in elkaar leven om even bepaalde situatie uit te werken in de maand van juli. En hierbij heb je de energy vibration van Uranus, de goddess Uranus. En hij is hier om jullie ook om te helpen in de maand van juli. En dit is zeer positief. Dus kijk eens, de Luna
de lune. Als je bent een lune mensen, dan zie wat is de influence dat je krijgt. Planetary en met de sterrenbeeld, wie heb je mee te maken. Dus we gaan even verder. En we gaan hier even kijken om te zien wat on the energy speelt voor juli. En dat zal je laatste kaart voor de maand van juli. En we hebben wel die energy vibration van de derde ogen chakra. De derde ogen chakra. Dus dit is zeer positief. Ik vind het zeer een van de beste en de meest positieve, omdat we werken met de sens van de chakras. En als de universal engel laat ons zien de energy vibration van de chakras, dan merk je wel dat daar zijn gewoon positive energies die aan je de derde ogen chakra. Oké. En met de derde ogen chakra, het is een wijsheid. Het is tussen de wekenbol. Hier. De derde oog chakra is hier. Oké. En de zone is om. Ja. En de kleur is de indigo. En de symboliseert 2 indigo petals. Dat is van de lotusbloemen. En de systeem is sight, sense. Oké. En de intuïtie is wijsheid, dadelijkheid en visie. Wijsheid, intuïtie, wijsheid, dadelijkheid en intuïtie. Dus dit is zeer, zeer positief. En met deze zeer positieve energies hier wat zit te spelen in de maand. We gaan even zien hoe positief de verandering voor ons, maar voor iedereen, dat heeft een effect in je leven, hoe positieve dingen gaat gebeuren. Dus ik ga het even zeggen, namaste, tot volgende maand.